Nou, ik had weer mooi opgebracht. Ja, het lijkt het nu dat mij zoks nou altijd toekomen mag, hè. Maar juist zoek even naar uw Wietske, kindje, zei ze. En in de bus kwam ik naast zo'n mooi, blier, jong fijn te zitten, hè. Ah, jongen, hoe hij wil praten, ja. En ach, hoe gaat dat dan? Want de ene komt te horen. Ik zei op het laatste, waar komen jou bij, als ik vreeg je mij? Van het Wietveen, zei hij. Ik zei, jongen, nog daar, van het Wietveen. Ben het er nog een Arjen Goudvink? Ja, zei hij, die ben het er nog. Kennen jullie die? Ik zei, mijn leven, jongen, of ik Arjen ken. Houd er me van op, houd er me van op. Nou ja, het is grevel 30 jaar in dat ik hem jongen ha. Zal er ook wel net mooier op worden wijzen. Maar in zijn jonkheid doet het zijn feintje weer. Stappen maar stappen. Hij heeft de hele dik in de besnijing. Hier een skonk en der en heren en dekker maar je aan. De hol in de wolken. Oh, wat zeg er altijd heeg. En spreken. Hij zo dit en hij zo dat. Nou ja, daar kwam neer net volle van op een hispel. Maar oh, wat kon het mooi vertellen. Oh, wat hebben we wel om hem. Zo, dan is er nog al in wezen. En wat had er bij de eind? Hij had een winkel, zei de jongen. Ja, ik heb nou wat om wij. Had een man is 5 in het werk. Ik zei, nou moet je ook ophouden. Waar je dat efter Arjen zacht. Want om jou de weerheid te zeggen, hij wie zo dom als een kroode, hè? Van alles bij het eind en ene tot over. Zo speelt ze wie dat met Arjen. En nou een groot winkel, zei ze joh. Ja man. De dom krijgt de kaart. Hij, ze wil trouwd wezen, verzeld. En hebben ze ook baan, of weet je dat net? Ze 5 baan, zei de jongen. En ik ben de oudste zoon. Nou, ik ken je zeggen, ik woe wel tro de groen. De kleuren gaan me op en af. Maar ik zei het je mezelf, nou de holle koel, en meid zit weer goed. Ik zei, hoe is het mogelijk, hoe is het mogelijk? Dan zit ik hier naast een zoon van Arjen Goudvink in de bus. Maar nooit jood zei ze, kan ik het ook wel zien. Je liek je op jouw huid. Dat we in der tijd ook zo'n krees jong feind, hè? Per heldere egen in de holle, een mooi bosk hier. Ik dacht niet zal wel liek je jou op, maar nou ben ik er. Jongen, ben ik jou een zoon van Arjen en had er nou een groot winkel? Nou, ik word er net in een sakel van jaar, want praten koe er wel. Och, wat koe die Arjen altijd zeldzaam praten. Nou ja, van boerenwerk en zo dood er net, daar stien hem de hand net naar maar ach, ik kan altijd zijn, Arjen kent nou wel eens 4 brengen, maar dan is het ook wel nijkomt. Een man als 5 in het werk, ik wil best leeuwen, ja. Ja, ik wil best leeuwen, het wie altijd zo'n fleurige Arjen, hè. Hij kon ik om raak mijn mensen omgaan, ja. En daar maakt een winkelman het van Hanno. Ik ga altijd zijn, Arjen komt er wel. Wacht je maar. Nou, zo ben ik nog maar wat terug in een stad, hè. En voor heel veel in die jonge del, zeg ik voor je. Nou ja, was het ook net in van Arjen Goudvink wezen. Hij kan hem redden, zei hij. Ik zei, jongen, dat zie ik. Je had hem altijd redden, kind. Doet er nou fijn weer, doe zei ik al. Let Arjen maar rennen, ja. Nou doet wie in de stad winnen, doe hak mij een voeske. Ik zei vooral voor al de groeten is on je heid, ja. En dat er die kant uitkomt, dan moet er aankomen, ja. Daar steenkop, ja. Stel te opbrengen, zei hij. Nou, ik zeg, me moet je een reden kennen. Als de beste vrienden ben we bij elkaar weggaan. Waarom zo'n ik spul, maar het zit dat net hoogd. Ik hier verzeld hoe die Arjen Goudvink nou wel volle meer los meidje kent. Maar dat hoefde ik zijn eigen jongen nog net aan de noos te hangen.